avondje. Gezellig. Ik hoop dat iedereen het kan vinden. Ze wachten nog eventjes. Hoi Karin. Hallo allemaal. Hoi Jan. En daar is Carla, joehoe! Wacht nog eventjes tot dat meer mensen ons gevonden hebben. Voordat ik ga beginnen. Met deze leuke spulletjes. Goedenavond allemaal. Vanavond ga ik aan de slag met de kikkers van Marianne Design. Ik vond ze zo leuk. Ik dacht, daar moeten we iets mee doen met de live. Het is de eerste live weer na onze vakantie. Dus we zijn weer helemaal terug van weg geweest. Zaterdag staat de eerste workshop na de vakantie weer op de planning. Volgende week weer een demo, dus we gaan gewoon weer lekker aan de slag. Ik zal even laten zien wat ik ga maken vanavond. Dus, een tasje. En daar kun je gewoon iets leuks in doen. Dus ik zal hem even openmaken. Goedenavond allemaal. Iedereen komt nog binnenvallen, gezellig. Doe maar rustig aan allemaal. Het is veel te warm om te haasten. Dus ik maak alvast even het doosje open. Tasje eigenlijk, hè. Het is gewoon leuk zo met een lintje. En ik heb daar een pakje zakdoekjes in gemaakt. Gewoon als opkikkertje. Je kunt er natuurlijk ook zo'n opkikkerbouillonnetje in doen. Of wat... Kikkersnoepjes of ja, wat niet allemaal, hè. Gewoon andere lekkere snoepjes of zo. Maar voor deze gelegenheid vond ik een pakje zakdoekjes wel leuk, ook qua formaat. Dat past er, zoals jullie zien, mooi in. Dus dat is wat we gaan maken vanavond. Ik leg hem eventjes aan de kant. Dan ga ik dus aan de slag met deze... Twee mallen van Marianne Design, de kikker. En daarbij is nog een waterlelie uitgekomen. Dat matcht natuurlijk hartstikke leuk bij elkaar. Er is ook een stempelsetje bij, ook ontzettend leuk. En speciaal voor vanavond hebben we er een aanbiedingsset van gemaakt. Deze drie samen voor, als ik me niet vergis, ik heb het net nog gezien, ik ben het al kwijt. Ik dacht 21,50. Maar als je het even zeker wil weten, kijk even in onze webshop, daar staat de prijs... Zeker goed in. Dan kun je hem ook bestellen al. Dus dan heb je meteen een hele leuke set eigenlijk. Want de teksten zijn ook super leuk. Ik laat ze eventjes wat dichterbij zien. Ja, chocola kun je ook leuk erin doen. Nou, we gaan dat tasje ga ik maken met het Gift Bag Punch Board van Memory Keepers. Jullie zien hier al S, M en L. Dus je kunt er drie verschillende maten tasjes mee maken. Voor deze heb ik de kleinste maat genomen, maatje S. En ik pak even het spiekbriefje erbij, want die zit als je hem in een doosje koopt, zit hij er dus zo in. Er zit, aan de onderkant zit nog een vouwbeentje wat je eruit kunt halen. En hij is dus helemaal geschikt om een tasje te maken. Er zit alle
alles wat je nodig hebt zit erin. De pons, de afstanden, dus je kunt er eigenlijk meteen mee aan de slag. Je hebt niks anders nodig als papier. Dus daar zit ook een hele duidelijke handleiding bij. Het is een beetje lastig om hem in beeld te krijgen, maar ik doe het maar even zo in stukjes. Wat nog op de achterkant doorloopt. En ik zelf kijk altijd graag een filmpje ervan. Dus ik heb al eventjes ge-youtubed. Maar ik weet nu hoe die werkt. Dus ik hoop dat ik jullie vanavond ook goed kan demonstreren. Je ziet bij stap 1 staan de maten. Dus je ziet bij maat S. Dan heb je een voorzijde van 6,7 centimeter. Dus dan is dit de afstand 6,7. Als je die wil maken, dan heb je een vel papier nodig van 25,5 cm breed. Dus dat is eigenlijk wat de maten hier je vertellen. Dus wil je een tasje maken wat, wat breder is, wat dus 7,9 cm is, dan heb je weer een papiertje nodig met een breedte van 28 cm. Dus voor maatje L heb je zelfs een scrapformaat nodig. Maar dan heb je dus ook een veel breder tasje, kun je dus meer in. Ook een flesje wijn of zo een cadeau geven. Of een flesje shampoo of zoiets. Over de schouder wordt er meegekeken door mijn dochter. Oh, ik dacht die komt wat vertellen, maar die komt niks vertellen. Dus daarmee gaan we aan de slag. Ik heb gewoon een vel wit linnen van ons eigen merk. Heb ik alvast op maat gesneden. Hij is dus zoals de beschrijving staat 25,5 centimeter breed. En de hoogte heb ik toen ik deze maakte eigenlijk een beetje gewoon op de goede gok gedaan. Ik denk gewoon eens eventjes kijken. Ik heb al een beetje gedacht van zo ongeveer dat er een bakje zakdoekjes sowieso qua hoogte in ging. En vanuit daar ben ik eigenlijk gewoon een beetje gaan experimenteren. Als je wel precies weet hoe hoog je hem wil hebben, moet je eventjes de rekening mee houden. Dus ongeveer 3 centimeter extra voor de onderkant. 3,5, misschien nog wel iets meer. Zodat je dan wel precies de juiste hoogte hebt. Maar ik vind dat leuk om daar gewoon een beetje mee te spelen en te kijken hoe het uitkomt. Je kan er altijd nog een stuk aan de bovenkant afhalen, denk ik dan weer. Nou, ik heb hem dus 17,5 centimeter gemaakt. En je begint... Oh, ik moet eerst even het vouwbeen eruit halen. Zitten nog mensen aanschuiven. Gezellig. Goedenavond allemaal. Je begint door hem... Daar zit mijn lamp in de weg. Je begint door hem in het apparaat te leggen. En hier zie je precies, staat ook bij, startline. Dus komt dat in beeld? Ja. Dus daar leg je hem tegenaan. En dan duw je op de punt, op de pons. Ik hoop dat dat een beetje gaat, want ik zit natuurlijk een beetje gek voor... ervoor. En je gaat met je vouwbeentje in deze gleuf. Dan heb je eigenlijk de eerste stap al gezet. Nou, je kiest dan welke maat dat je wil. Ik ga dus weer voor S. Dus ik doe ook hier in de gleuf bij S met mijn vouwbeen een vouwlijn maken. Dat gaat eigenlijk heel goed. Dus als het begin, ik schuif hem dan door, de vouwlijn, totdat ik weer hier bij, bij de startlijn ben. Ik teken vervolgens weer, of ik vouw me, ga met de vouwbeen weer hier over de horizontale lijn aan de bovenkant. En nu heb ik aan deze kant heb ik al de voor- of achterkant van het tasje gemaakt eigenlijk, deze kant. Dus ik ga nu verder met de zijkant. Pons eerst eventjes weer het mooie hoekje eruit. Ik zit er een beetje lomp voor. Dus ik hoop dat die goed gaat. Oké. En vervolgens ga je hier het driehoekje met je vouwbeen langs. En hier ook naar beneden. Het staat eigenlijk allemaal heel goed aangegeven op het bord zelf met alle pijlen. En omdat het de zijkant is, staat hier ook de side. Dus ook die neem je mee met je vouwbeen. En zo heb je eigenlijk al de zijkant. Vervolgens rij je weer door totdat je weer de lijn in het gleufje hebt hier.
maak je de horizontale lijn weer wat langer. Weer ponsen. En je gaat nu weer naar de andere kant, de lange weg zou ik maar zeggen. De voor- of de achterkant. Ik even zorgen dat ik hem netjes heb. En dan ga je weer met het vouwbeen in de S, want we gingen nog steeds maatje S maken. Dat is tot nu toe allemaal te volgen voor iedereen, hoop ik. Het zal wel, denk ik, hè? Het is niet zo heel erg moeilijk. Hoi Toos, Toos heeft ons nog gevonden. Toos vroeg gisteren al wanneer we weer live gingen. Ik heb het gered vandaag, Toos. Dus, ik leg de lijn weer door hier bij de startlijn. Maak ik weer de pons. Gebruik ik weer de pons. Horizontaal ga ik er weer even doorheen. En dan gaan we weer een zijkant maken. Dus je hebt hier weer een driehoekje nodig. De lijn naar beneden wat erbij hoort. En hier de lijn van de zijkant. Dan zie je dat je al precies een stukje overhoudt. Wat je dadelijk kunt gebruiken als plaklijn. Ik schuif hem wel nog even door. Want ik wil wel dat het hier aan deze kant ook netjes afgewerkt is. Dus ik zet de lijn weer hier in het begingleufje. En ik pons hem weer uit. Nou. Ja, ik pons hem weer uit. En dan heb je dus... Ik zal hem even zo laten zien. Dan heb ik hem hopelijk in beeld. Ik heb de camera al wat hoger gezet. Juist om ervoor te zorgen dat we alles op beeld krijgen. En dan heb je dus dit hele... Oh, wacht. Oh nee. Toch licht. Ik dacht dat ik een stukje vergeten was met het vouwbeentje te doen. Nu heb je dus heel mooie afgewerkte flapjes om hem dadelijk in elkaar te vouwen. En dan heb je hier een heel mooi plakrandje. Daar ga ik een stukje van wegknippen, zodat je hem dadelijk mooi in elkaar gaat dan echt de plaklijn van maken. Dat je hem dadelijk mooi in elkaar kunt plakken. En dan vouw ik hem alvast een klein beetje voor. Dat gaat natuurlijk net iets makkelijker om hem dan in elkaar te zetten als hij al een beetje voorgevouwen is. Het is natuurlijk ook kei leuk als je dit met een designpapiertje doet of zo. Hè. Dan heb je eigenlijk in een hele korte tijd een heel leuk tasje waar je dan bijvoorbeeld een labeltje aanhangt. Of, ik zal even het voorbeeld laten zien of wat erin zit. Want ze hebben daar ook een... even kijken. Hier zie je dat bijvoorbeeld ook echt... daar zitten gaatjes bij. Gaatjespons zitten. Zal ik zo eventjes laten zien. En dan kun je er ook echt een lintje aan maken dat je ook echt een tasje hebt. En een hengsteltje, dat is natuurlijk ook keileuk. Maar ik dacht, dat doe ik vanavond natuurlijk niet, want dat staat al in, in de handleiding. Dus dat kunnen jullie dan natuurlijk zelf heel mooi maken. Vanavond natuurlijk een leuke variatie laten zien. De flapjes nog even. Dan vouwt hij heel mooi in elkaar. Ja, het is een heel handig toeltje eigenlijk. Even kijken, en zo komt hij dan, hè. Dus ik ga hem plakken nu. Oh, wacht, ik ging jullie eerst nog eventjes laten zien hoe dat met die gaatjes zat, hè. Ik pak even een restje karton. En... de gaatjes erin, dat doe ik nu dus niet. Ik ga een andere bevestiging maken. Doe je met de bovenkant. Dat staat ook allemaal uitgelegd in de handleiding. En zo zie je dat hij hier twee mooie gaatjes ponst. Dus dat zou je er gewoon ook in kunnen maken als sluiting. Maar nogmaals, dat gaan we vanavond niet doen. Wij doen het lekker anders. Even kijken. Ja, zeker een handig hebben dingetje. Het lijkt, vind ik, altijd bij memory keepers hele ingewikkelde apparaten. Maar
Ja, als je eenmaal weet hoe die werkt, moet je heel eventjes voorzitten. Dan is het eigenlijk wel heel goed te doen. Dat vind ik ook bijvoorbeeld met het Tag Punch Board en zo vind ik ook ontzettend handig om te gebruiken. Heb ik ook al een paar keer in de live laten zien. En het Word Punch Board heb ik toevallig afgelopen week nog bij de vakantiefoto's gebruikt. Blijft ook leuk, vind ik. Even de prullenbak wat dichterbij halen. Even kijken wat ik hem netjes in elkaar plak. Dat is natuurlijk met de tape, hè? Vast is vast. En ik wil dat natuurlijk wel een beetje netjes hebben. Ik kreeg gezellig visite, Marley. Had je ze maar mee laten doen? Gewoon gezellig allemaal kijken naar de live. Allemaal wat knutselen. En hier doe ik ook een beetje van de rode tape aan. De tape hebben we trouwens een leuke actie set in onze webshop. Dus als je hem veel gebruikt, is dat absoluut een aanrader. En zo heb je een hele mooie afgewerkte onderkant. Dan pak ik dit nog een klein beetje aan. En dan heb je je doosje al zover klaar. Nu je... Oh, die is te groot. Ga ik hem eventjes wat kleiner snijden. Daar moet ik toch ergens voor meten, denk ik. Oh, ik heb volgens mij die 3 centimeter niet meegeteld. Dat zal het zijn. Dus daar heb ik dadelijk natuurlijk een klein probleem qua opmaak. Maar goed, daar maken we wel wat van. Ik ga hem eventjes nameten. Dan maak ik hem even wat kleiner. Ja, zie je, dus nu 14. Dus je moet 3,5 centimeter moet je dus tellen voor de onderkant. Dat ben ik dus vergeten, dus maak ik hem hier eventjes korter. 14 zei ik, hè? Dus dan maken we hem 13,5. Nog eigenlijk nog wat korter. Ik wil ook nog ruimte hebben voor een eyeletje. Dus ik haal er nog eventjes een stukje vanaf. Hoop ik wel nog dat mijn zakdoekjes erin passen. Anders moeten we er nog wat anders op gaan verzinnen. Even kijken. Er nog 2 centimeter vanaf. Heb de kikkers iets meer plek om te plonsen vandaag. Maar dat komt wel goed, denk ik. Dit is trouwens wateraardpapier. Dat komt dan dadelijk hier zo op. En dat ga ik nu bewerken. Ik zal nog even het voorbeeld laten zien met de kikkertjes. Nu ben ik eigenlijk wel nieuwsgierig of hier ook nog mijn zakdoekjes in passen. Oh, dat gaat nog net, zie je dat? Pas nog net erin dadelijk de zakdoekjes. Dan hoop ik dat we hem dan ook nog dicht kunnen maken. Anders moeten er toch echt chocolaatjes in, Ilse. Oh, dat zal ontspannen. Maar goed. En deze passen dus wel, zakdoekjes. Dan moet je hem niet op 17,5, maar op 21 de hoogte maken. Dan komt het helemaal goed. Dan hebben we dus 2 maten vanavond. Ik ga verder met het waterartpapier. Dan breng ik eerst een beetje op kleur met blauw. Met gewoon de Stress Inkt. Ik gebruik de kleur Salty Ocean, maar je kunt... elke kleur pakken die je natuurlijk fijn vindt. Of mooi vindt qua blauw, hè. Dat is natuurlijk ieder voor zich, hè. Even een klein beetje orde scheppen hier. Dan ben ik dadelijk weer onderdelen kwijt. Dus ik gebruik daarvoor de blending brushes van Nelly Snelle. Ik vind ze echt super fijn. Ik gebruik ze heel veel. Ik heb ze toevallig van de week schoongemaakt in een sopje. Want ze waren toch wel erg vervaardigd. En dat ging eigenlijk heel goed. Ik heb ze goed schoongemaakt. Ook met de borstel. Die wat je erbij kunt krijgen. En gewoon een beetje. Wat had ik gebruikt? Handzeep geloof ik. En ik heb hem daarna gewoon aan de lucht laten drogen. En hij is weer helemaal mooi. Dus
Ook hiermee ga ik even goed wel van buiten naar binnen. Het voordeel van de borstels vind ik nog steeds dat je, ja, naar mijn smaak, een iets mooier kleurverloop krijgt dan wanneer je het met een blending tool doet. Het werkt net iets prettiger, vind ik. Hoi Ricky. Oh, gezellig. Er komen nog steeds mensen binnen. Dus ik maak hem niet helemaal door en door blauw. Dat vind ik iets minder leuk. Dat je een beetje kleurnuance hebt. Dan ga ik met de leuke kikkers erop. Hoi Brigitte. En Ineke is er nog bij gekomen. Gezellig. Dus je ziet eigenlijk inderdaad dat het een mooi kleurverloop heeft. Ik hoop dat het een beetje goed te zien is in beeld. Het is natuurlijk geen hele felle blauw. Doen we in de onderkant iets meer blauw. Een beetje water idee te geven. Aan de bovenkant laat ik het iets ronder weglopen als een beetje lucht idee. Zo, als ik klaar ben met de brusje, veeg ik hem altijd even af aan mijn stemchamois. Dan is de kleur eruit en dan kun je hem, hij is daarna vrijwel weer droog. Soms veeg ik hem even over mijn hand na. En dan kun je hem weer gebruiken voor de volgende kleur. Ook dat vind ik een super goed voordeel met de blending tool. Moet je natuurlijk de hele tijd van sponsje wisselen. Of heel veel sponsjes met heel veel houdertjes hebben. Dus dit is het basisje. Dat is klein vandaag. En dan ga ik de kikkers maken. De kikkermal, ik zal hem even laten zien. Dat is CR1514. Met de waterlelie erbij. CR1515. En het is gewoon een super leuke combi. Op de achterzijde staan allemaal leuke voorbeeldjes van hoe je de kikker kunt opbouwen. Ook hier hoe je de waterlelies kunt opbouwen. Dus je kunt meteen aan de slag eigenlijk. Ik heb ze al gestanst. Ik zal eventjes laten kijken wat ik al heb gedaan. Ik heb de grote waterlelie. Een blad. En ik heb al wat kikkertjes klaar hier en daar. Ik denk als ik dat allemaal hier één voor één met jullie moet gaan doen, dan zitten we erg lang te kijken, hè? Even kijken die kant. Ik heb de onderdelen heb ik bewerkt nog eens met inkt extra, juist om nog wat meer contrast te geven. Dat zal ik jullie vanavond ook laten zien. Dat is gewoon super leuk om zo nog wat extra diepte en wat extra dimensie aan de kikkers te geven. Ik heb ze gewoon, de kikkers bijvoorbeeld gewoon uit groen papier en dat nog eventjes wat extra groen aangezet. Dus, dat heb ik ook al met de waterlelies gedaan. Dus die wat klaar zijn, die schuif ik even aan de kant. Dan ga ik eventjes verder met de onderdelen die nog niet gedaan zijn. Oh, wacht, dit had ik wel al gedaan. Die moet ik nog in elkaar zetten. Even aan het waterlelieblad laten zien. Ik heb gewerkt met twee kleurtjes groene inkt, ook daar kun je willekeurige inkt voor pakken die jij mooi vindt. Hoeft niet per se de stress inkt te zijn. Kan natuurlijk ook met oxide, wat je wil. Ik heb een iets kleinere brush gepakt. Omdat ik dat wat fijner vind werken op de kleine onderdeeltjes. En ik wrijf gewoon een beetje daarmee over het papier. En dan zie je meteen al dat er contrast ontstaat. Dat vind ik dan net wat leuker dan wanneer je hem alleen maar gewoon groen laat. Dat is natuurlijk ook prima, daar niet van. Maar voor een extraatje, zullen we maar zeggen. Je kunt hem natuurlijk ook gewoon op waterkolenpapier stansen bijvoorbeeld. En hem dan helemaal op kleur brengen. Ook erg leuk. Maar ik dacht voor vanavond, doe het eens zo. Het is natuurlijk niet iets waar je meteen aan denkt om dat met gekleurd papier ook zo te doen. Oeh, verdrietje. Dat is wat enthousiast.
Welke kleuren ik gebruik? Ik zal ze even in beeld houden. Dat is misschien wat makkelijker. Nou, moeten we daar dadelijk maar een kikker overheen zetten, over die vlek. Nou, zien jullie maar dat dat live ook gewoon allemaal gebeurt. Dat is het leuke van live, hè. Ik maak hem weer schoon. Dan is hij dadelijk klaar voor de volgende kleur. Doe ik met de waterlilie doe ik dat ook. Ik heb voor de antiek linnen heb ik als kleur. En ik heb picked raspberry. En ik heb het antiek linnen, je zou zeggen, dat is helemaal geen roze, dat klopt. Maar doordat het zo'n lichte kleur is, geeft het toch net iets effect. En het hoeft ook niet altijd helemaal spectaculair te zijn. Dus ik zal het even laten zien. Kijk, je ziet dat er net een beetje... Ja, leven inkomt, zullen we zeggen. Dat doe ik bij deze ook in de puntjes. Vind ik wel leuk. En ik ga er toch ook nog met een beetje roze overheen. Dan krijg je de kleur een beetje opgebouwd. Even kijken aan deze nog. Even dichtbij laten zien. Dan heb je net wat meer schaduw. Bij de donkerroze gebruik ik alleen het roze. Omdat daar het licht doet wel wat. Maar ik vind voor het contrast te maken vind ik het alleen met roze mooier. Maar ook dat is natuurlijk persoonlijk. En het is ook leuk om daar gewoon mee te spelen en mee te ontdekken. Van goh, wat gebeurt er en wat doet het. Ik doe er nog een klein beetje paars bij. Dat ik toen straks viel me dat in. Ik denk, oh, dat is misschien ook wel leuk. Zeker bij dat roze, als dat dan net in die puntjes doet. Hier, dan heb je het nog wat meer contrast. Zal ik bij deze ook even doen. En dit werkt ook super met die borsteltjes. Ik denk dat je dit met een blending tool is dit ook te doen. Maar minder makkelijk, denk ik. Even het schoonmaken. Ook daar is het doekje ideaal voor. Zo, nu ga ik de waterlelie opbouwen. Ik zal eventjes... Ik had er net nog één. Oké. Even de mal erbij pakken. Dat is wel leuk natuurlijk om dat eventjes zo te laten zien wat erin zit. Je hebt dus de drie bladeren. Die zijn hier natuurlijk. Daar heb je de steeltjes. Die zijn hier. Oh, deze is omgedraaid. Die moeten we eventjes... Die kun je hiervoor gebruiken. En dan heb je de onderdelen. Dus dit is de grote. Heb ik twee keer gestanst. Dan heb je die... Kun je ook mooi met de grote lelie gebruiken. En dan heb je de kleinere onderdeeltjes. En zelfs de knop zit hier. Deze twee zijn voor de knop. Word je slimmer met de minuut, Chris? En de knop dus natuurlijk. En zo kun je het leuk opbouwen. Je kunt meerdere laagjes achter elkaar doen. Of je kunt natuurlijk alles meerdere keren uitstansen. En nog meer lelies maken. Dat is natuurlijk wat je wil. Ik heb vanavond nog minder plek als dat ik dacht. Dus ik moet maar eens even kijken wat het gaat worden. Ook hier zie je hoe het opgebouwd is. En hier hebben ze het ook mooi met kleurverloop laten zien. Dus dat is wel heel duidelijk. Ik ga deze even in elkaar plakken. Voor de kleine onderdelen vind ik fijn het flesje met de mooie naald. Ik heb daar gewoon Dutch Doobie Doo lijm in zitten. Die vind ik er het fijnste in. Ik plak hem een beetje. Ik zal het even van dichtbij doen. Een beetje schuin dat het een beetje verloopt. Een beetje gewoon op het oog. Zoals ik denk van, goh, dat vind ik wel mooi. Je kunt hem een beetje omhoog of een beetje omlaag.
Kun je gewoon leuk zelf meespelen. Dan ga ik deze aan de voorkant doen. En ook daar kun je gewoon een beetje leuk mee spelen. Dat je denkt, oh, ik vind hem hier wel leuk. Of... En zo heb je eigenlijk heel simpel je waterlelie. Een beetje opbouwen. Nou, voor deze heb ik dus de twee kleuren gebruikt. Van de achterkant zie je het beter. En deze heeft ook de twee stukjes van de knop. Ook in twee kleuren uitgestanst. Dus ik had hem hier een beetje gedacht. Of zo. Dan moeten we dadelijk maar eventjes kijken. We gaan eerst nog even de kikkers klaarmaken. Ik heb deze kikkers al. Die zijn al helemaal vrij om te huppelen. Oh nee, die springen. Ja, kikkers, die huppelen niet. Dus daar heb je ook. Je hebt het buikje van de kikker met de poten eraan. Je hebt het hoofdje, de ogen. De lange armen, dus echt als hij springt of zo. Maar je hebt ook hier alleen de handjes, zodat je hem ergens, kijk zoals je hier achteruit kunt laten piepen. Ik heb dat hier, heb ik hem er wel achteruit laten piepen, maar ik vond het wel leuk om de uitgestrekte handjes te gebruiken. Dus net of dat hij hier zo van, pak mij of kom maar, of zoiets ideesachtig. Je hebt de zittende kikker. En je hebt dit stuk, de nek, de buik, hoe zullen we het noemen? Dat is dit stuk. Voor hem erachteruit te laten piepen. En je hebt twee soorten buikjes. Dit buikje hoort hierbij, dat zie je ook een beetje aan de vorm. En dit buikje hoort bij de zittende kikker. Dus het wijst zich eigenlijk helemaal vanzelf. En hier op de achterkant heb je natuurlijk de voorbeeldjes al en de ideetjes. Maar ook daar kun je nog lekker je eigen draai aan geven. Dus ik ga nu deze even afmaken. Ook hier heb ik met de inkt gewerkt. Ik heb ze een beetje aangezet met dezelfde kleuren groen als de blaadjes. Ik heb ze alleen op iets donkerder groen uitgestanst als papier. Dus dan krijg je ook meteen weer een heel ander resultaat. Ik ga beginnen maar met het hoofd. Ik zat me ook nog te bedenken vanmiddag, het is natuurlijk ook super leuk als je daar in plaats van de ogen die in de mal zitten, als je daar wiebeloogjes op plakt. We hebben ze in de winkel ook van die super kleine. Dus die zou je daar natuurlijk ook super leuk, hartstikke leuk voor kunnen gebruiken. Ik had ze helaas niet in huis vandaag, anders had ik, had ik ze toch wel gemaakt vanavond. Dat lijkt me eigenlijk wel heel erg leuk. Dus wie weet komt er in deze dagen nog een kaartje voorbij met wiebelogen op de kikkers. Ook deze combinatie is ideaal, hè? De pick tool en het lijmflesje. Daar kun je echt lekker precies mee werken. Ik ga hem vast eventjes met de witte pen pupillen geven. Ik heb gekozen voor in deze serie de oogjes wat kleiner te houden. Ik had ze hier wat groter met zelfs nog een zwart puntje in het midden. Ook daar kun je natuurlijk helemaal leuk los mee gaan en lekker je eigen draai aan geven. Ik pak nu de lange armen erbij. Die plak ik eerst op het lijf, omdat anders ziet dat raar uit met het hoofd. Hè? Dus je kunt ervoor kiezen om hem zo om ze zo te maken op de achterkant van de mal. Zag je net al dat er ook een kikkertje is die zwaait. Ook ontzettend leuk. Dan heb ik het hoofd erop. Iedereen rustig vanavond. Iedereen last van de warmte. En ook met dat hoofdje kun je een beetje spelen. Zet je hem een beetje schuin. Zet je hem recht. Dat is wat je zelf leuk vindt. En zo heb je eigenlijk... Oh, ik ben de buik vergeten. Ik hoop dat het nog gaat.
zie hem net hier liggen. Niemand gezien. Knippen we eruit. Als het zou kunnen, hè. Oh, Lydia zit lekker buiten. Ook aan het knutselen, Lydia. Oh, het moet andersom. Het is wel een warme dag vandaag, hè. De laatste, volgens mij, voor deze zomer, dus... Maar ja, als het zo warm is, kun je gewoon lekker binnen knutselen. Lekker buiten aan het kijken. Nou, daar gaan ze. Nog een keer. Ik dacht al, wat is die kikker toch helemaal groen. Nou, gaan we nog een keer. Beetje schuin, hè? Is wel leuk. Nou, zo heb je eigenlijk een hele kikkerfamilie. En die gaan we hier opmaken. Maar zoals jullie zien heb ik hier een randje gedoedeld. Dat ga ik ook even doen. Even kijken, mijn pen pakken. Ik gebruik daarvoor de Staedtler-pennen. Ik heb ze in 2 maten momenteel. We hebben in de winkel ook setjes met deze pennen. Ook ontzettend fijn. Dus dan heb je verschillende opvolgende maten. Dan kun je dan, dan heb je wat meer keuze. Dus het doedelrandje doe ik gewoon uit de losse pols. En het is ook helemaal niet zo spannend wat je ervan maakt, hè. Kun je lekker je fantasie erin kwijt. Nou, gaan we nog een binnenrandje. Oh. Word ik even rustig, word je zen van, hè, van doedelen. Ja, ze zijn echt leuk, hè, de kikkers. Ik vind het ook zo leuk dat ze klein zijn. Want ik was aan het denken, als je alleen zo'n kikkerhoofdje hebt of zo. Het is natuurlijk ook leuk als je hem bijvoorbeeld hier opzet met een wasknijper of zo. En dan... Die wasknijper zet je dan zo'n kikkerhoofdje. Dus ook al aan het denken. Het zijn ook leuk op alleen een labeltje of zo. Het is gewoon echt een super handig formaat. Nou, ik zet lukraak eventjes wat strepen. Deze mag wel iets ruimer. Gaan we even saaien live, mensen. Maar goed. We hebben dan wel een leuk resultaat. Als er nog mensen in de buurt wonen en die hebben nog interesse in de demo van volgende week zaterdag. Marley zit bij ons in de winkel met een hele assortiment aan condoleancekaarten om te demonstreren. Ik heb er al een aantal gezien en ze zijn echt fantastisch. Er zijn nog enkele plekjes vrij. Als ik me niet vergis, even uit mijn hoofd, is het om 11 uur hebben we nog een plekje. En volgens mij om 3:30 en om 4:00 hebben we nog een plekje. Dus heb je zin en tijd, dan kun je via de winkel kun je even bellen, kun je daarvoor opgeven. De demo is geheel gratis. Je zit een 30 minuten in onze demoruimte samen met nog 2 andere mensen. Helemaal op veilige afstand van elkaar. En... Ja, ik moet zeggen dat het eigenlijk wel ontzettend fijn is om zo de demo te doen, denk ik. Ik heb het er nog geen gegeven, maar het ziet er wel heel fijn uit omdat je echt de tijd hebt om te kijken en te vragen en zo. Want het is vaak als het druk is bij een demo, heb je dat toch wat minder, hè. Dus het heeft op dit moment wel zijn voordelen natuurlijk, de corona. Nou, dan hebben we hem zo. Dan ga ik hem even neerleggen, want ik wil er ook nog de tekst op stempelen. Dan kan ik een beetje kijken hoeveel ruimte ik overhoud. Dus ik ga gewoon eventjes een beetje in het wilde weg wat neerzetten.
Het mag wat mij betreft best een beetje uitsteken. Dat vind ik nog wel leuk zelfs. Oké, kunnen die hier mooi wegwerken dadelijk. Deze kan leuk achter de lelie uitkomen springen. Ik had bedacht om deze hier zo te laten komen. En dan met de handjes. Dan heb ik daar nog wat blaadjes over en nog wat... Ik kan deze nog in de handen geven eventueel, maar we gaan eerst eens eventjes kijken hoe ik met de tekst uitkom. Daarvoor ga ik de leuke opkikkerstempels... Moet de kaart niet gedraaid worden? Zo bedoel je. Nou, het tasje is in de lengte, dus als je hem zo doet, dan heb je het... De bovenkant van het tasje hier, dat zou een beetje vreemd zijn. Dus ik doe hem gewoon zo. Oh, dat is niet erg, Hanni, een beetje te laat. We kunnen altijd nog terugkijken. Nou, de teksten. Kijk, nu hebben we, zoals je ziet, ik heb op deze kaart heb ik heel veel kleine opkikkertjes gebruikt. Als je hier kijkt naar de tekst. Die zit helemaal aan elkaar. Dus ik heb hem niet geknipt, maar ik heb hem wel los van elkaar gestempeld. Omdat je hem dan wel mooi op je creatie krijgt. Dus ik ga eventjes de stempelhulp erbij pakken. Even deze aan de kant. Goed vastleggen ook. Ga ik eventjes kijken wat voor tekst ik erbij ga gebruiken. Een vrolijke opkikker. Dat vind ik wel leuk, denk ik. Dan kan ik jullie meteen eventjes laten zien hoe ik dat gedaan heb. Dus ik ga eerst het woordje een vrolijke. Wil ik. Dus ik leg hem even neer op de plek waar ik het stuk van een vrolijke wil hebben. Doe de klep dicht. En dan pak ik even mijn scotch tape. Dan moet ik eventjes mijn stempelhulp een beetje draaien. Ik heb een beetje plaats gebracht, dames. En die doe ik over het stuk wat ik niet ga stempelen. Plak ik de tape. Natuurlijk niet goed te zien, hè? Want ik moet er wat wits onder leggen of zo. Even kijken of ik een restje papier eronder heb. Dat is misschien wat makkelijker te zien, hè? Oh, water wil ik beneden hebben. Oh ja, oh, we zijn nog net op tijd. Goed zo, goed zo. Draai hem nog even om. Doe ik het daar even opnieuw. Nou, gaan we nog een keer. Even kijken. Zo. Een beetje naar beneden nog. Kunnen we die hier overheen laten zitten. Mag niet, ik heb hem weer even terug. Gaan we weer terug. Scotch tape kun je gelukkig meerdere keren gebruiken. Dan ga ik het nog eventjes uitmeten. Een vrolijke. Opkikker. Nou, dat plak ik keurig af. En dan grabbel ik even naar mijn inkpad. Die zit ver weg. En dan heb ik één vrolijke zit beïnkt.
Die zit er nu op. Op een grotere werkplek, geloof ik. Ja, maak ik die even schoon. Dat is ook ideaal met de stemsemmy. Even laten drogen. Nou, nu wil ik het woordje opkikken. Ik ben goed in beeld ben. We kunnen hier nog een beetje mee schuiven. Dat vind ik wel leuk als die hier is. Nou, dan krijg je visite met een vliegje. Komt natuurlijk op het licht af allemaal. Misschien wil ik hem nog wel een beetje naar beneden. Ja, dan gaan we dat trucje nog een keer doen. Maar nu andersom. Ik pak nog even een schoon stukje tape. Want anders ken ik mezelf. Heb ik mijn hele handen vol met inkt dadelijk. Van dat ene stukje tape. Dan stempel ik het woord opkikker. Beinkt ik hem trouwens, sorry. Nou, die duwen we mooi aan. En zo hebben we dus een lange tekst opgesplitst in kortere teksten zonder de stempel te verknippen of wat dan ook. Zo heb je eigenlijk, even kijken, ik hem netjes terugplak. Dus dan kun je nog meer kant uit met je woordstempels. En het is fijne tape, Honey. Kun je van alles mee. Dus, en dat zijn de leuke teksten. Er zitten dus ook kleine stukjes in. Maar ik had zoiets van, ja, ik wil eigenlijk wel gewoon zo'n lange leuke tekst erop. Nou, ik haal dit er weer voorzichtig vanaf. De stempel wil het weer aan de kant. En dan kunnen we gaan plakken. Volgens mij hebben de honden iemand gehoord. We hebben sinds de zomer hebben we een egel in de tuin. Dat is ook wel erg leuk. Dus misschien dat ze daar een beetje onrustig van worden. Van beestje. De bloem erachter. Wat ervoor bedoel ik. En dan nog ergens de kikker. Ertussen. Als je de benen nou in de weg zet, hè, dan knip ze eraf, zou ik zeggen. Niet lastig over, hè. Dan knippen we de benen gewoon eraf. Kun je hem ook wat verder nog erin steken als je dat leuk vindt. Dan komen de beentjes hier uit, vind ik ook wel leuk. Nou, voor het blad doe ik eventjes een stukje foam tape. Ik wil die een beetje naar voren hebben. Het hoeft niet veel, maar gewoon eventjes voor de diepte nog extra, vind ik wel leuk. Nou, de kikker natuurlijk ook een beetje tape eronder. Die doe ik een dubbele laag, omdat ik al één laag op het blad heb. Dan compenseert dat meteen mooi. Ja, het is een echte opkikker deze serie. Ja, oh, mijn oog was nog niet droog. Ik heb een beetje een uitgelopen oog. Dus straks maar even repareren. Even kijken, die is wel leuk zo. Nou, kijk nog visite van een motje. Nu heb ik nog deze onderdelen. Die kan ik hier achter steken. Doe hier een klein beetje plaksel. Even over het randje kijken. Moet even zijn handen erbij pakken. Die zitten nog hier netjes te wachten. In mijn bakje. Oh. Gaat het andere licht erbij aan. Kijken dat ik ze meteen op de goede plek leg.
Dat is wel leuk zo, hè. Nou, een drupje lijm. Dus zijn ook meteen de twee handjes. Je kunt ze nog zelfs iets laten oversteken. En ik doe nog wat echter. Dan even omhoog houden. Het is toch wel leuker daar. Onze kikkervriend. Misschien deze hier nog. Dan kan ik deze nog misschien hier wel in zijn hand geven. Om de goede kant weer opleggen. Als dat nog past. Even kijken. Dan past die net niet zo onder de tekst. Dat is jammer. Nou ja. Kijken of we deze nog ergens maken. Of dat we die voor een andere keer bewaren. Deze is hier wel leuk. Zo zie je dat je er echt alle kanten mee op kan hebben. Zo leuk. Even kijken of ik deze nu toch nog stiekem erbij wil. Of toch maar niet. Keuzestress weer, hè? Keuzestress. Nee, ik denk dat ik het zo laat. Of ik doe misschien nog zo. Dat wordt ook wat veel, denk ik, hè? Even kijken of ik deze nog mooier vind. Zo, die vind ik wel leuk nog. Eventjes erbij. Dan zijn we weer zo'n kale plek. Het is lekker veel waterlelies. In dit watertje. Nou, nu hebben we de voorkant min of meer klaar. Dan moeten we alleen nog zorgen dat het doosje dicht kan. Dit komt dan hier zo op. Dus nu ga ik eventjes met mijn liniaal het midden uitmeten. Zodat ik daar dadelijk met de kroppendal een gaatje in kan maken. Ik leg het heel eventjes op voor het idee. Even mijn potlood zoeken. Onder de hand van de bovenste kikker. Oh, wacht even. Dat is misschien ook wel een leuk idee. Als je hem zo meeneemt of zo. Dat is wel wat groot. Had ik eigenlijk de kleine moeten gebruiken. Maar we laten hem even zitten. Ik ga eventjes eerst mijn midden en 3.4. Ik doe het liever niet als dit er al op zit met de koppen daar. Dan heb ik toch wat, hoef ik iets minder voorzichtig te zijn. Dan doe ik hem hier zo. Nou, de koppen daar is hartstikke handig voor met de eyelets. Ik maak even ruimte. Ik denk dat de meeste van jullie wel weten hoe die werkt. Hè? Ik heb hem in een mooi koffertje. Meteen met opbergruimte voor de eyelets. Nou, ik haal hem even van het slot. Met deze twee tangen, zo maar zeggen, hè, kun je de gaatjes maken. En hier doe je de eyelet ermee in. Maak hem. Ik doe meteen dubbel. Dan ga ik hier met het gaatje boven mijn afgemeten potloodpuntje. En dan heb je een mooi gaatje. Dan pak ik even een zwarte eyelet erbij. Die vloept er al uit. Dan moet je er natuurlijk wel twee van hebben, want die ga je niet door het hele bovenkantje doen, want dan zit hij meteen dicht. Dus je hebt hier een puntje, zou ik maar zeggen. En hier een dopje. Hier, dit doe je aan de achterkant van de eyelet. Dit aan de bovenkant. Ik hoop dat het een beetje te zien is. Zo is het natuurlijk lastig op de camera. En je drukt de tang dicht. En hij zit prima op zijn plek. En doen we met deze ook.
Dan heb je ook een mooi afgewerkt gaatje. Als je het nou bijvoorbeeld met de, hoe noem je het, met de puntbord zelf doet, zoals die beschreven staat in de gebruiksaanwijzing bij het bord, dan kun je natuurlijk, heb je 4 gaatjes. Dat is natuurlijk ook leuk. Nou, die kan weer weg. De assistente zit nog steeds naast me. En dan kunnen we deze erop gaan plakken. Ik vind het eigenlijk wel grappig toch zo. Dat is misschien wat groot, maar Miep, hij komt onder. Ik doe gewoon eigenwijs. Hopen wel dat hij blijft zitten dan. Oké, een beetje plaksel ertussen. Kijk nou toch, dat is toch leuk. Nou, het grote plakken doe ik met de grote, met de gewone lijmpot van de Dutchdoobadoo. Hoi Astrid, Astrid heeft ons nog gevonden. Zie ik. Dan heb je dus je, ik zie dat ik nog steeds schuin gemeten heb hier aan mijn eyelet. Verdorie nog. Ik heb ernaast gezeten. Met mijn puntje. Maar goed. Dit is dus geworden. Ik zal de ene ook nog even laten zien. Dus dit is dus het goede formaat voor het zakdoekje eigenlijk. Want dit past wel, maar is niet helemaal ideaal. Maar goed, dan stoppen we daar gewoon wat anders lekkers in. Ook leuk. Dit is het voor vanavond. Jullie zien ook het verschil in kikkertjes. Andere kleur papier gebruikt. Beetje andere opbouw met de inkt hier bijvoorbeeld. Ik heb hier wat meer inkt gebruikt dan daar. Dus zo kun je daar gewoon lekker, lekker mee spelen. Ik hoop dat ik jullie weer op ideetjes heb kunnen brengen. Oh, Astrid zit lekker op de camping. Dat is helemaal niet erg. Astrid een beetje te laten wordt gewoon terugkijken. En dan gezellig meeknutselen voor een leuk doosje. Een leuk tasje. Ik zal nog even de zijkantjes laten zien. Dus dit was het voor vanavond. Alle producten die ik gebruik heb, vind je in onze webshop. Dus daar vind je ook de aanbieding. Ik zal hem nog eventjes bijhouden. De 2 mallen die ik gebruikt heb. En de stempel staat voor €21,50. En natuurlijk vind je ook de andere materialen die ik gebruikt heb vanavond. Nou, ik wil jullie bedanken voor de gezelligheid. Leuk dat jullie wel allemaal meegekeken hebben zo na onze vakantie. En tot snel weer of bij de volgende live of in de winkel. Fijne avond nog. Doei!